Welkom bij het Cambuurjournaal. Er zit weer een topper op het programma voor de Ljouters, want zij spelen 19 juni om 8 uur. Gekke tijd, maar het is net oors. Thuis in Almere City. En ja, het is echt de strijd tussen de nummer 1 Almere City en de nummer 2 Cambuur. De jager die wordt opgejaagd en omgekeerd. Maar jongen, de vraag is, waar is eigenlijk favoriet in deze strijd? Nee, Almere City is op dit moment favoriet. Die is bovenaan. En die hebben een aantal jaren een planning set. Dat doen ze goed. Ze hebben de financiële middelen voor. Dat doen ze goed. Ze hebben de ploegen voor. En die zien net van niks bovenaan. Dus de druk lijkt nou ik bij hun als koploper. Hè? Bij mij nou achtervolgen. Dus ik was lekker. Ja? Ja, maar ik zie liever bovenaan. maar dit is hoe het zit. Hè? Ze heeft 4 punten op is voor. Als er iemand wist is van zijn plakje op het middenveld, dan is dat Mees Hoedemakers. Hij is wekelijks een van de uitblinkers bij Cambuur. Wie dat in de wedstrijd Jong Ajax scoorde een prachtig doelpunt. Maar de jochter moest echt blesseerd uitvallen. Dus de vraag is even hoe het nou met hem is. Ja goed, vandaag gewoon wel alles meegedaan. Dus dat ziet er gewoon goed uit richting zondag. Dus ja. Geen last meer? Nee, vandaag ging het eigenlijk, had ik helemaal geen last. Dus dat is goed. Almere City vind ik wel voetballende ploeg. Met ook sterke spits. Natuurlijk ook ervaring op middenveld hebben ze natuurlijk ook. Ja. Dus ze hebben eigenlijk best wel een goede mix. En dus ze worden wel een mooi potje. Als je zorgt naar de training van Cambuur, dan zie je wat moois. Dan zie je een hele grote groep fanatiek aan het trainen. Iedereen is waarom. Mitchell Paulussen is weer waarom. Er moet dus een keuze maken worden tussen Paulussen en Malin bij Gelieks. Schouten is weer waarom. Kramer, Schouten, waar komt er in het centrum? Henk de Jong weet het nog altijd net. Hij moet direct net zijn volle OSC's. Nou ja, één ding wel. Je kinderen van zulke keuzestress best wel eens even wekker lezen. Kijk ik met de groep praat dat als je maatje meer lastig. Hè? Ik ga nou alle spelers kan spelen. De keepers kan erin. Dus ja, ik word ook wel eens wekker s'nachts dat ik denk, potverdorie, nou mag je besluiten nemen. Maar ik zijn gefeliciteerd en bedankt en dan sliep ik maar eens minder. Maar we maken wel besluiten en dat betekent dat we echt elke dag goed trainen. Dat we mij denken in beelden, dat we wedstrijden op de hoogste versnelling spelen. En ja, dat is voor een trainer wel mooi. En dan waarom naar Almere City. Verzels een ploeg die het meedocht om het kampioenschap. Er zijn er meer, maar Almere is er zeker in van. Collega Arjen de Boer, zeg eens even op de training van Almere City en peil de derde stemming hoe zij ons het in die topstrijd in Cambuur. De Mercedesen en de Porsches op het parkeerterrein bij Almere City ben je net van de spelers. Nee, de grootste auto's ben van de sponsoren. Want Almere City, toch jarenlang een relatieve nobody in de kelder van het betellen voetbal, is ambitieus. De club is voor 100% in handen van de Kronenberg Groep. Eigenaar van de Kronenberg Groep is miljardair Leslie Bamberger. En dus liet het yield bij Almere City geen enkele rol te spelen. Nee, dat is echt totaal niet waar. Kijk, het is waar dat wij met de Kronenberg Groep een hele constructieve eigenaar hebben. Maar het is dus niet zo dat wij een elftal bij elkaar kopen en dan maar kijken waar het schip strandt. Dat is dus juist niet het geval. Het gaat allemaal heel erg gefaseerd. En wat dat betreft hebben wij absoluut geen hoger speelsbudget dan Cambuur, kan ik je vertellen. Feit is wel dat er 4 wielien een plom presenteren is waarin staat dat Almere City in 2021 in de eredivisie voetballen wil. En dit is dus het ier van de weerhiet. Trainer Ole Tobiassen weet van de hege ambities van zijn directie. Maar als hij met u praat, stelt hij die verwachtings bij. We willen heel graag meedraaien bovenin. En ook de grote ploegen, de ploegen met historie, graag af en toe pijn te kunnen doen. Om Cambuur echt zeer te dwan, hopen Tobiassen een beroep te kunnen op zijn topscorer, Thomas Verheid. En dat is geen onbekende voor de Cambuur supporters. Sterker nog, als je de namen van Verheid loert op uitspreken in Ljouwert, dan gaat er een siddering door de stad. Is dat zo? Ja, nog van een paar jaar geleden? Even waarom na 21 mei 2017. Cambuur is dat seizoen als derde eindigen in de competitie en is de absolute topfavoriet om de play-offs te winnen. Tjinstander is MVV. Het zit 1-1 als Thomas Verheid in blessuretijd de bal krijgt.
Is daar Verheid en Verheid doet het gewoon. MVV naar de finale. Over en uit in Leeuwarden. Geen promotie voor Cambuur. Verheid doet het. Ja, dat was toen een heel mooi moment voor mij en voor MVV. Maar ja, voor Cambuur was het hartstikke zuur natuurlijk. Dat was toen wel de ploeg die het eigenlijk zou doen. En ja, dat werd even roet in het eten gegooid. Ja, het is misschien al 3 jaar geleden, maar jij staat nog altijd te boek als de Beul van Leeuwarden. Ja, nou, mooie bijnaam toch? Almere City had dit seizoen nog geen enkele keer verlen. Ze krijgen haast geen doelpunten in en ze staan boppen on. En toch is Cambuur, nevens Ole Tobiassen, de uitsprutsen favoriet. Maar ik moet eerlijk zeggen dat Cambuur wel een van de mooiste, best spelende ploegen is van de KKD-divisie, vind ik. Want je weet hoe ze tactisch doen, hè, achterin bij Cambuur. Er is altijd een van de twee die gaat wat inschuiven van de centrale verdedigers. Wat wordt jouw rol? Ja, dat moeten we nog even bespreken. Maar dat is normaal tegen Cambuur heel veel lopen. En ik hou niet superveel van lopen. Dus daar moeten we even een goede oplossing voor vinden. Maar dat komt wel goed hoor. Je gaat je een beetje drukken. Ja, wie weet. Dus ga je dan loeren op de counter? Dat zou best kunnen, ja. En ons af hier het Cambuurjournaal van Joert. Maar we zijn er heel rap weer, want maandag dan is het volgende Cambuurjournaal alweer. Dan sjoggen we waarom op de wedstrijd tussen Cambuur en Almere City. Graag, ondanks.